Deze hal werd bijna een eeuw geleden gebouwd om alle locomotieven van de Nederlandse spoorwegen te kunnen onderhouden. Sinds 2019 is het een plek waar kunst, cultuur en mensen elkaar ontmoeten. Dit is de Lokhal in Tilburg. En dit verhaal begint in een tijd toen alles nog heel mooi zwart-wit was. De foto's dan. De Lokhal is in 1932 gebouwd voor onderhoud en reparatie van spoorlocomotieven. Het was onderdeel van de werkplaatsen van de maatschappij tot exploitatie van staatsspoorwegen. Dat was het bedrijf wat vanaf 1868 in Tilburg en in Zwolle alles regelde op het gebied van materieel voor de spoorwegen in ons land. En deze hal, de grote hal, bestond uit 3 onderdelen. Het rolwagenspoor, de stelplaats en de ketelreparatieplaats. Het gebouw moest dus ook heel groot zijn. Het is 18 meter hoog en bijna een voetbalveld qua oppervlakte. Volledig gebouwd uit staal en glas. Het rolwagenspoor werd gebruikt om de locomotieven van buiten naar binnen te rijden. Je ziet de sporen ook nog liggen in het gebouw zelf, in de Lokhal. De wielen van zo'n rolwagen die stonden dwars, zodat ze de locomotieven naar binnen konden rijden en heel makkelijk naast elkaar konden zetten. Nou, een gemiddelde zware diesellocomotief woog al gauw 100.000 kilo. En die rolwagens die verplaatsten ze hier met de hand. Na het rolwagenspoor kwamen de locomotieven op de stelplaats. En de stelplaats bestond uit 14 zogeheten werkstanden. Ze konden dus 14 locomotieven tegelijkertijd onderhouden of repareren. En sommige werkstanden hadden een put, zodat de monteurs ook heel makkelijk de onderstellen konden inspecteren. De ketelreparatiewerkplaats werd gebruikt om ketels van stoomlocomotieven te repareren. Voor de Tweede Wereldoorlog waren het vooral stoomlocomotieven. Na de Tweede Wereldoorlog werden hier vooral diesel- en elektrische locomotieven onderhouden. Oh, even tussendoor. Enorm bedankt voor alle leden van dit kanaal. Via petjeaf.com/weet je dat ook weer zijn zij lid geworden. En zo zorgen we er samen voor dat ik dit soort video's kan blijven maken. Dus wil jij meer doen dan alleen kijken? Ga dan naar de website en meld je aan. Heel erg bedankt. De manier van werken veranderde volledig toen dit gebouw een zware kraan kreeg die tot wel 125.000 kilo kon tillen. De locomotieven konden dus voortaan door de lucht getransporteerd worden. En ja, omdat steeds meer locomotieven elektrisch of diesel aangedreven werden, was ook de ketelreparatieplaats niet echt meer nodig. Die werd dus omgebouwd tot draaistelafdeling, draaistelplaats, magazijn en kleedkamer. De Nederlandse spoorwegen heeft hier lang gezeten. In 2012 verhuisde de inmiddels sterk afgeslankte werkplaats weg uit Tilburg. En ja, sinds die tijd stond dit gebouw leeg, klaar om gesloopt te worden. Dit ging niet door, want in 2014 werd dit gebouw een gemeentelijk monument. De plannen werden gemaakt om van de hele spoorzone in Tilburg een vernieuwend gebied te maken. En dit gebouw moest de huiskamer van Tilburg worden. De renovatie startte in 2017. En die renovatie, dat was een slimme zet van onder andere de gemeente. Want in 2019 won dit gebouw de World's Building of the Year Award. Een van de meest prestigieuze prijzen op het gebied van architectuur. En in datzelfde jaar won dit gebouw nog eens 8 nationale en internationale prijzen. Dus ja, dan heb je wel iets goed gedaan, toch? Tot de volgende video.